was nog binnen. In deze serie bezieken wij verschillende studentenverenigingen in Jout. En Jout ben ik bij het Benlef Eelde. Zij binnen Jout bij Distilleerderij Museum Boomsma en we gaan hun museum bezieken. Goeie met je! Volgens mij ben je al begonnen. Ik zit hier naast Hugo Bos, voorzitter van het Benlef Eelde. Ik heb begrepen dat je Nederlands spreekt, dus ik schakel even. Kun je vertellen wat het Benlef Eelde, de naam, betekent? Het Benlef Eelde, dat is vernoemd naar een oude dichter. Die hier zo ook door Friesland trok om te evangeliseren. Het was een van de eerste Friezen die is bekeerd tot het christelijk geloof. En Eelde staat eigenlijk voor 3 dingen. Het is het Friese woord voor gilde, maar het is ook het woord voor het glasheffen en voor vakmanschap. En dat zie je ook terug in onze eigen vereniging. Soggen? Wat zeist? Soggen? Proost. Klopt dat? Brak opstaan, sokken. Ja, daar heb ik wel last van hoor. Ja. Zachen. Zuigen? Klinkt heel vies. Wat er? Nou, nee, ook niet. Eerlijk gezegd weet ik het niet. Nee. Ik kom namelijk uit België en dat zijn we niet zo slim, hè? Oh, is dat van dat studie ontwijkend gedrag heeft? Ja, studieontwijkend gedrag, ja. Maar dat is eigenlijk SOA. Studieontwijkende activiteiten. Ja, elke woensdagavond hebben we PG-avond. En PG staat voor projectgroep. Dat is een avond dat je eerst met elkaar gaat eten. Dus ongeveer in de groepjes van 8. Dat is elk half jaar wisselt dat. Dus dan heb je weer steeds een nieuwe groep van 8. Dan is het vaak nog even wat gezellig wat koffie drinken. En dan beginnen we om 8 uur met echt een inhoudelijk stuk van de avond. Dingen die gewoon in het persoonlijke leven belangrijk zijn om even te bespreken met elkaar. Dat wordt dus ook, komt dus ook aan bod, je persoonlijke problemen. Ja, het is niet alleen een bijbelstudiegroep. Daarom heet het ook geen bijbelstudiegroep, maar een projectgroep. Is Gods aanwezigheid voor jou een reden om te dansen? Ik zou misschien niet om gaan dansen, maar ik zit wel eens op de fiets dat ik denk van... Wow, wat is de wereld mooi en yes, God bedankt. Dus je gaat ook echt met elkaar op onderzoek uit hoe je elkaar kunt helpen. En ja, dat is eigenlijk gewoon ieders persoonlijke ervaringen kun je erin kwijt. Hoe geef je uiting aan je ontzag voor God? De ene keer ervaar ik God wel heel dichtbij. Maar soms ook helemaal niet. Dan denk ik van ja, waar is God eigenlijk? En... Stel ik loop tegen iemand aan en die morst koffie, weet ik veel. En dan gaat er nog wel eens een Jezus over de gang heen. Dus Jezus. Dan zeg ik, oh nee, sorry, nee, ik ben Peter. Dus dat is... Maak ze me even bewust en dan weten ze gelijk van, oh ja, dat is de christen, dat is ook zo. Het is inmiddels algemeen bekend. Nou, het is een groep waar je op kunt terugvallen. Wilt u ook vanavond met ons zijn als we nog naar de Soos toe gaan? Wilt u ons een goede avond geven, gezelligheid? Wilt u ook het verkeerde vergeven wat we gedaan hebben, Vader? Al het goede, wilt u dat zegenen? Dit alles vragen we niet omdat we het verdienen, maar uit genade. Amen. Heeft het Benlef Eelde ook een eigen sociëteit? We hebben de Stad In, dat is een kroeg waar we iedere woensdag ook besloten avond hebben. En dat is wel onze sociëteit, maar het is niet van ons. En wat gebeurt er dan op zo'n avond? Maar het is niet zo dat het een beetje hypocriet is. Hoe bedoel je dat? Dat je eerst samenkomt en het woord misschien verkondigt en dat je daarna gewoon lekker gaat zuipen. Nee, ja, het woord zuipen zou ik ook niet zo snel in de mond nemen. Maar ik denk dat het juist een mooie overgang is. Ook een beetje die vertrouwensband al zo hebt opgebouwd. Het is juist mooi dat je daarna ook gewoon samen gezellig nog even lekker kan feesten. Kom nu, de Zorg Go. Het navigatiesysteem voor studenten, studieontwijkende student.
Alle onderwijsinstellingen van Nederland staan er niet op te vinden en elke bibliotheek staat niet op de kaart. Kroegen en clubs zijn er uiteraard wel op te vinden. Nu voor maar €24,95. Dat is gewoon goedkoop. My pocket's empty and a voice running round in my brain. It started sounding a lot like the devil himself, saying no one gets to heaven if they don't go. Ga je nou niet met limbo dansen? Hey, en wat vind je van de feesten die het BenLef Eelde organiseert? Nou, het is in ieder geval altijd heel gezellig. En kun je er ook wat over vertellen qua ontgroeningen? Is het pittig? Het is wel pittig, maar het is wel gewoon wel binnen de grenzen. Dus het is geen gedoe met alcohol. Ze krijgen voldoende slaap, zulke soort dingen wel. En we kunnen ze tot niks verplichten. Dus, en dat doen we ook niet. Ja, zo kan het wel overkomen, maar het blijft altijd hun eigen keuze wat ze doen. Maar het is wel pittig, ja. Nou, bijvoorbeeld poetsen met pasta en zo. Nou, echt fantastisch. En dan zie je die foto's en ja, van die bizarre dingen, weet je wel. En wat moest er dan poetsen? Met tanden, hè? Oh, ja. Ja. En orendingen? Nou, je wordt 's nachts heel vaak uit bed gehaald. En nou, moest een keer om, weet ik veel hoe laat het was, 3 uur of zo, gingen we boerenkool eten midden in de nacht. Nou ja, uit een pannetje met allemaal een lepeltje en nou, dat soort dingen. Er zijn ongeveer elk jaar tussen de 10 en 15 man die lid wordt. En het doel is dus echt om een groep ervan te maken. En, is het gelukt? Bij ons, ja, bij een jaar is dat absoluut gelukt, ja. Jullie ben ik bij het BenLef Eelde. Volgende week ben ik bij Wolwijzer. Zak je hem nou weg? Hoi! Proost! Heerlijk!